Ik heb gezegd, oma zegt zo van, ik neem Movicol. Ik zeg, en? Wat doe je? Ik krijg er scheid van. Je n'ai pas dit ça comme ça. Ça fait chier. Je l'ai dit en français, c'est plus de stoel. C'est pour faire Cambronne. Ik vind, in het Frans klinkt dat allemaal veel mooier. Wij zeggen in het Frans bijvoorbeeld, le cervelas. En als je dat ziet in een boek van een restaurant, een Franse keuken, staat erop. Saucisse de Strasbourg. Ça sonne mieux, hein? Le cervelas. Cerf-volant. De leukworst, zie je. Naar de leukworstbaas. Met mosterd. Dat is de vraag met mayonaise. Pas geframed met de vraag met mayonaise. Dat is te fraaien met mayonaise. Mayonaise. Orléans. Katrien, mijn beste vriendin, hè, van toen, mijn bazin ook. Hè. Dus de onderbaas van Christian die in Jura was. En komt er zo'n klant af. En er was een vreemde liefhebber van de sapori. Dus die sapori. Sapori, dat is die groentepoeier. Zonder vet, zonder suiker, zonder niks. Hè. En hij zegt, wat hebben jullie met mij gedaan, joh? Komt hij bij Katrien af. Wat hebben jullie met mij gedaan? En Katrien, wat hebben wij weer misdaan? Hè? Nee, maar ja, het is vreemd, hè? Nee, maar ik kan niet meer zonder uw dingen. Hè? Ik stel er bijna overal in. Zelfs in koffie. Hè? Ja, je hebt een... Bijna in mijn koffie, heeft hij gezegd. En dan begint hij een beetje te luisteren naar wat Katrien allemaal vertelt aan de klanten. Maar hij had zo'n vreemd Duits accent. Maar wij spraken Frans, hè? Natuurlijk. In Orléans spreken wij Frans. Komt hij dan af met iets van... Moi, je suis un fervent défenseur de la langue française. Parce que c'est vrai que tous les Français disent que la langue allemande, c'est une langue dure. Une langue dure. Mais c'est vrai. Harte taal. Mais qu'est-ce que vous pensez de ça? Die kleine Vögelchen fliegen über die Bäumchen. Et en français, ça donne des petits oiseaux follow dessus des buissons. Les petits oiseaux volent au-dessus des buissons. Hij is zo vlug vertrokken als hij gekomen is. Die kleine Vögelchen fliegen über die Bäumchen, les petits oiseaux volent au-dessus des buissons. Toink. Alsjeblieft. Wat mag ik daar doen? De kleine vleugeltjes vliegen nu die boontjes. De petits was hoofd van nu, dus zit ik zo. Ik ben een vertegenwoordiger van de Duitse taal, want alle Fransen zeggen van ons dat we een harde taal hebben. Maar kijk een keer naar jullie. De petits was zo follow to suite prison. Het trekt op niks. Ik sta natuurlijk al klaar. Iedereen heeft erop, behalve ik. Non, après t'as le champagne. Oui, c'est le cava. Après il y a le champagne encore. Hein. Oui. Ja, ouais, tu vois. Plat even terrein. Ja, ça va. Het is geen alcohol in, hè. Is dat geen alcohol? Maar nu. Ja, maar dat is hier ligt wel. Dat is juist dat. Het is maar 13 groot, hoor. Ik wil heel thuis komen, niet? Gewoon niet schrikken. En als je stukjes zijn, gaan we de plus mee neerzetten. Ja, zo gaan. Met een beetje prut en zo, een beetje afstoffen en zo. Ja. Pièce par pièce, hè. In Gent thuis is er toch niet veel tegen, even te blozen.
Ik heb dat een keer gehad. We In hebben dat Gent? een keer een jaar gehad. Hier hè. Gent. We hebben dat een keer gehad. Hij was erbij. Oh nee. Jawel. Nee, ik was er niet bij. Jawel. Nee, Marina, ik was er niet bij. Nee? Nee. Allee, Ik- een citadelpark. Nee, ik was er niet bij. Nee, als je... Zie je dat je zit langs welke kant? Dat moet toch kunnen, hè? Ik We weet... hebben dat een keer... Het is goed, doe maar. Nee, ik dacht dat Ryan erbij was, maar was er niet bij. Chantal was erbij. Een keer voor uw verjaardag. Voor uw verjaardag een keer. Ja. En we gaan uiteten waren. En we moesten Chantal terugzetten thuis. En we komen aan de Citadelpark. Ah ja. Het was daar controle. Allee, hoor. Ja. Ja, eigenlijk had ik 1 of 2 glaasjes meer gedronken dan hetgeen dat mocht. Hè. En we moesten stoppen. Dus dat was 1 auto op 2 dat ze moesten stoppen voor controle. En ik kon me niet in de ogen lachen. En ik moest blazen. Al in de alcoholtest. Hè. En ik deed niet anders dan lachen. Hè. En ik kon niet blazen. Ik zei tegen die hand, ik weet niet of ik moet blazen. Ze zei maar zo. En dan zegt hij, kijk, hier moet ik blazen. Ik deed niet anders dan lachen. En het is goed voor 1 keer. Zegt hij, kom aan maar. Lachen, dat kan nog symboliek. Ik heb je la chance, hè. dan. Encore une fois, hè. Oui. Nog eens een keer chance. Hè. En ze zegt van, allee, het is weer voor mijn been, het is weer voor mijn been. Ze heeft dat ene keer boete van €25, omdat je geparkeerd bent. Ja, bij mij is dat ook 2 keer per jaar, zo, gemiddeld. Ja, het is al veel. Hè. Ik geef al genoeg geld aan die smeerlappen, sorry. Nee, maar het geeft al genoeg geld aan die mensen, hè. Dat is toch waar, hè? Die mensen, ja. Ja, dat is toch stil zijn Dat is aan Millebeit. Het was een beetje, hè. Dat is aan Millebeit. Dan is dat niet de beet. Tros zwaantjes, ja. Een tros zwaantjes. Dat was helemaal goed, hè. Urbanus van Anus. Urbanus van Anus. Ik reed met mijn auto, snor. En aan de kant stond er zo'n tros zwaantjes, je kent dat, hè. En een van die zwaantjes had mij gezien. En één keer al die zwaantjes tegelijk, wang, flikken, eo. En ze al mij, hè. Ze doen mij stoppen, hè. Ze stappen af. En ik doe mijn ruiten open. Iepen. Die een zwaantje tegen mij in Frans. Want ik was verder als de Pajottenland. Dat is heel goed. Qu'est-ce que je vois là? Je vélo, moustache. Ik heb mijn beste Frans. Je, tu, il, moi, passé, composé, tiens donc alors. Urbanus, hè. Urbanus is dat. Manipulation du peuple, soutien Georges et américain préparé. Mais où est-ce que tu vas chercher tout ça? Dat is Urbanus, hè. Ja, maar. En ik tegen hem, maar alleen meneer De Zwaan. Je de zwam. Hij zegt tegen mij, niks te maar, niks. En hij was zo gans rood, hè. Jij snotneus, je pijst dat je alles mocht, je rijdt 50 aan, je mocht maar 50 gaan, jij rijdt 48. Zoiets. Klopt, ik denk dat dat ook misschien al een kernbewijs is. Als je maar laat gaan. Ik herinner, het was waarschijnlijk de topperhoofd van Tom Trost, hè, want dat zo'n heeft. De rest weet ik niet meer. En dan is het un vrai bonheur de te voir rigoler comme ça. Man. Als ik Alain Deloin nadoe, is het nog beter. Hè? Alain Deloin. Oui, qu'est-ce qu'il y a? Quand je fais Alain Deloin. Et quand il remonte son pantalon. Hein. Est-ce que vous ressemblez à un acteur Oui, on m'a dit que je ressemblais à Alain Deloin. Non, mais non, c'est Delon. Ah ben, je sais pas, on me dit de loin. D'un autre meisje. Ah, moi j'aurais préféré un style Robert Redford, un Alain Delon. Ah oui. Il y a des amis, ils disent aussi, je ressemble plus à Robert qu'à Redford. Ja, gezondheid, hè? Oh, man. Ja. Ik dan zeggen, ben je geweest? Of niet nog zijn er wel kennen hoe het lopen. Ik ben mijn vocatie verloren van komiek, hè. Ja, ik zou ook een goede komiek geweest zijn. Hè.
Ik zou gelijk Toto zijn, liggen. Dat passé composé, Passé, composé, tiens, soutien Georges, soutien Georges. dans le passé composé. Dan passé composé, ouais. Très ça bien. Met een leuk wisbel, hè. Ah, tiens, Met een leuk wisbel. ce qu'il va chercher. Maar bijna niet, hè. Urbanus. We zijn niet ver van een kerk, hè. Ik ben niet geweest, moet ik dat toch wat anders zijn. Zijn er spelletjes om te doen? Ja, we zijn een spelje aan het spelen. Maar ik val hier in slaap, jong. Zeg, passé composé. Urbanus. Dames en heren, mijn tante is frietjes aan het bakken. Op een computer. Smakelijk. Dat is makkelijk. Met een leuk wisbel. Dat is wel een beetje muziek.